De Belgische economie is nog sterk gegroeid bij het begin van het jaar, maar ze zou nu tijdelijk wat aan vaart verliezen. Onder meer door de oorlog in Oekraïne, maar ook door de strenge COVID-maatregelen in China, zijn de mondiale aanvoerketens verder verstoord geraakt en zijn de prijzen van diverse inputs, waaronder die van energie, fors opgelopen. Cela se voit déjà au niveau des chiffres officiels de l'inflation, qui ont atteint un pic en mai, aux alentours de 10%. Dans tous les cas, il s'agit d'un fort appauvrissement au niveau de l'économie belge dans sa totalité. De hardnekkig hoge inflatie doet het vertrouwen van de consumenten kelderen en tast minstens tijdelijk de koopkracht van de gezinnen aan, wat dan ook weer weegt op de gezinsconsumptie. Le pouvoir d'achat reste soutenu par la création nette d'emplois et comme les mécanismes d'indexation prennent progressivement effet, les salaires réels sont attendus à la hausse pour les années à venir. D'ici la fin de l'année, la consommation devrait déjà reprendre des couleurs, entraînant avec elle la croissance du PIB. La croissance devrait s'établir à 2,5% cette année et ne devrait ralentir que temporairement en 2023. We verwachten dus geen diepe crisis of een stagflatiescenario. De Belgische economie blijft in feite weerbaar en een zekere mate van vertraging is ook normaal, gelet op de hoge inflatoire druk, de aanvoerproblemen en de spanningen op de arbeidsmarkt. De loonkosten van de ondernemingen zouden door de indexeringsmechanismen wel oplopen met ruim 14% tegen 2024. Dat is ongezien en dat vormt een bedreiging voor onze kostenconcurrentiekracht en dus voor onze toekomstige welvaart, indien de loonkostengroei bij de buurlanden ook op termijn zou achterblijven. Dat moet dus grondig worden opgevolgd in de komende jaren. De hogere lonen zullen op hun beurt ook gedeeltelijk worden doorberekend in de prijzen, maar bedrijven zullen wellicht ook interen op hun winstmarges. Selon les marchés internationaux, les prix de l'énergie devraient progressivement diminuer. Si cela s'accompagne d'une réduction des problèmes d'approvisionnement au niveau international et en l'absence d'une spirale salaire-prix au niveau national, alors effectivement l'inflation devrait baisser progressivement. Selon nos projections actuelles, l'inflation devrait repasser sous la barre des 2% à l'automne 2023. Mais gardons à l'esprit que l'incertitude est particulièrement élevée à l'heure actuelle. De hoge inflatie doet ook de marktrentes oplopen en herinnert ons nogmaals aan de nood aan begrotingsconsolidatie. Volgens onze ramingen loopt het begrotingstekort op tot bijna 5% BBP in 2024. De schuldratio bevindt zich bovendien op een stijgend traject. Er is werk aan de winkel dus.